Hey, welkom weer bij een nieuwe vlog. Super fijn dat je er weer bent. En ja, we hebben echt wel drukke weken achter de rug. Dus je hebt me een tijdje moeten missen. En dat komt omdat wij bezoek hebben gehad van familie. En in het begin kon ik het nog wel een beetje voor elkaar krijgen om een video online te zetten. En uiteindelijk merkte ik dat het materiaal wat ik filmde, dat het steeds minder werd. En de laatste week zijn mijn 2 oudste kinderen zijn langs geweest. En hebben we ook weer mijn ouders en mijn zus en mijn nichtje bezocht in Zweden. En toen kwam er helemaal niks meer van terecht om te vloggen. Dus vandaar dat jullie even hebben moeten wachten op een nieuwe video. Maar ja, hier is die dan. Zoals je ziet hebben we een hele hoop oogst gehad vanuit de tuin. Ik ben bezig geweest met de appels te verwerken. Ik heb wat sap gemaakt. Ik heb appelmoes gemaakt. Nou ja, wat je nog meer allemaal met appels kan doen. Plus de rest wat allemaal uit de tuin komt. Dat moest natuurlijk ook allemaal verwerkt worden. Dus dat maakte dat de dagen dat ik eventjes, dat het lijkt zo van, oh, ik heb even geen andere bezigheden. Dan kon ik de tuin weer induiken. En ik merkte ook dat ik daardoor steeds weer een paar dagen achterliep. Dus als je even een paar dagen niks in die tuin doet, dan is alles alweer zo mega veel gegroeid. Dat je ja, direct weer aan de bak moet. En dat heb ik wel gemerkt. Ja, het was wat drukker. En ik merk ook wel dat ik moe ben. Dat er nog steeds een hele hoop te doen is in de tuin. Maar eventjes op een tandje lager. Ondertussen loopt Richard voorbij. Raak ik afgeleid. Het is altijd leuk om naar Richard te kijken. Maar ik sta hier dus ook onder de appelboom. Eventjes lekker in de schaduw. Want het is best wel lekker weer nog. Kijk, de appeltjes hangen hier. Dit zijn trouwens de appelbomen waar die iets later zijn. En hier ga ik alleen nog maar wat appeltjes van drogen. En de rest dat brengen wij weg naar iemand die er sap van gaat maken. En dan heet dat officieel de appelmust. En daar hoeven we dus zelf eigenlijk niks aan te doen. Behalve dan ze eventjes van de grond af te rapen. En ze in tassen te doen en weg te brengen. Dus dat is wel heel erg fijn. Dus dat gaan we nog doen. Ja, ondertussen staan de bloemetjes in de voortuin weer te bloeien. En het is ook wel echt wel genieten hoor, hier buiten. Er zijn eventjes wat minder muggen, dus dat vind ik ook wel heel erg fijn. Dat betekent niet dat je niet geprikt wordt, maar dat je iets veiliger naar buiten kan. Ja, het is gewoon genieten van de tuin. Dus dat vind ik wel, ja, daar ben ik wel blij mee. Ons paradijsje. Nou, 4 gevulde flessen met appelsap.
Ik heb nog even een paar appeltjes geplukt voor onderweg zometeen. Nou, de bramen zijn er niet zo heel erg veel. Maar ik gooi ze gewoon in de vriezer en dan kan ik ze weer verwerken in een jammetje of zo. Of later een keer voor in de yoghurt. Maar ze zijn wel lekker. Ik ben gek op vlinders, maar ondertussen word ik wel een beetje gek van al die rupsen. Want de vlindertjes die wilden zich natuurlijk heel graag voortplanten. Maar dat betekent wel dat ze een hele hoop eitjes aan het leggen zijn. En ik dat niet de hele tijd in de gaten heb. Dus een van mijn dagelijkse dingen die ik doe is rupsjes van de planten afhalen. De rupsen die breng ik daarna naar de composthoop. Dus ik maak ze niet dood. Ik heb liever dat de rupsen gewoon kunnen volgroeien. Maar liever niet op mijn planten. Want als ik zie in welk tempo dat gaat. Nou, rupsje nooit genoeg. Dat verhaal is natuurlijk niet voor niks gekomen. En hij eet zich niet door de lollies heen, maar door al mijn kolen. En aangezien ik zelf ook nog wat over wil hebben voor de winter, moeten ze er maar af. Probeer ik pastinaak te oogsten. Maar dat ding zit zo vast. Kijken of ik hem eruit krijg. Ik moet hem er gewoon helemaal uit graven. Ja. Ik krijg gewoon niets eruit, joh. Ik heb hem. Poepoe. Nou, er zijn er nog meer. Ik weet niet of ik die eruit ga halen. Nog een keer proberen. Even ander gereedschap pakken. Nou, ik ben helemaal buiten adem. Die stomme pastinaak. Laat de rest maar staan.
Ik had hier vorig jaar de pastinaak gezaaid. En toen lag hier zeg maar een hele losse hoop van aarde. Omdat ze hier natuurlijk dat rioleringssysteem hadden aangelegd. Maar dat is lekker ingeklinkt. Die pastinaak die heeft zich uitgezaaid. Geeft dus ook mooie bloemen. Zaden heb ik er net van afgehaald. En ik dacht van nou, ik zie wat jonge pastinaakplanten. Ik ga ze even oogsten. Maar het is gewoon niet te doen. De pastinaak heb gewonnen. Ik ga de rest gewoon laten staan. Ik zie ook niet echt veel andere plantjes meer. Die in ieder geval het formaat hebben om te oogsten. Ik heb er gewoon een loopneus van gekregen, joh. Nou, ik ga maar gewoon weer wat zaden oogsten. Oh, mis. Nou, met dat ding wat ik had ging het wel een stuk makkelijker. Dus ik heb er nog een paar uitgestoken. Geheel makkelijk ging het niet. En ik heb ze natuurlijk wel beschadigd daarmee. Maar ik ga ze toch gelijk verwerken, inmaken. Tenminste, nee, ik ga ze invriezen. Dus op zich is dat niet zo erg. Maar ja, makkelijk was het niet. Kijk, zulke enden gaan ze dus de grond in. Tussen de stenen. Vandaar dat ze niet los wilden. En helemaal dit, weet je wel. Je hebt zoveel zijwortels. Maar ja, schillen en dan de vries in. En dan ga ik ook nog de appels zo meteen verwerken. Daar ga ik een appelmoes van maken. Het zijn op zich wel hele mooie appels. Dus die kan ik wel netjes schillen en moes van maken. En ja, de voorste boom, daar moet ik echt wel nu wat mee. Kan ik niet zo lang mee wachten. En het is ook een vrij zachte appel. Dus ik ga hem wel weer. Ondertussen is mijn hele keuken weer ontploft. Ik ben half bezig met zaden even uit te zoeken. Kijken wat er nog in de grond kan. En ik had een lijstje gemaakt met wat ik waar had gezaaid en zo. Nou, dat is uiteindelijk een beetje rommelig geworden. Maar wat ik wel nu aan het doen ben, is in ieder geval aan het kijken van wat heeft het goed gedaan. Want ik heb alle zakjes van de zaden die ik heb gekocht, die heb ik bewaard. Datgene wat het niet goed heb gedaan, dat heb ik genoteerd. En datgene wat het wel goed heb gedaan, heb ik genoteerd. Zodat ik in ieder geval weet welke soorten het hier goed doen. Eventueel bijzonderheden erbij gezet. Zoals bij de artisjokken, die had namelijk veel bladluis. Nou schijnt dat de artisjokken daar sowieso wel gevoelig voor is. Maar dan kan ik daar volgende keer eventueel wat andere planten bij gaan zetten. Om een beetje een natuurlijk balans te creëren. Mijn telefoon was leeg, dus ik heb niet alles kunnen filmen. Een pasta machine gekocht, dus ik ben pasta aan het maken. Zoals je ziet maak je dan een hele hoop zooi. En ondertussen ben ik pasta saus aan het maken van een sponswam die Richard had gevonden. Water staat op voor de pasta en de pasta ben ik natuurlijk weer zelf aan het maken. Ik hoop dat die lekker is. Het is trouwens een zuurdesempasta.
Dus deze deeg heb ik gisteren al gemaakt. En zodat hij de hele nacht nog heb kunnen fermenteren. En dan hebben we een pasta die wat beter voor ons te verteren is. En ik hoop dat die ook ontzettend lekker is. De vriezer zit ook al redelijk vol. Ik heb vandaag nog witte kool ingevroren. Hier onder andere zie je nog wat cranberries. Of tenminste de lingonberries. Hier ligt de pastinaak die ik vandaag heb geoogst. Appelmoes. Vlees. En dit is de groentela. Nou, zoals je ziet zit hij al aardig vol. Bloemkool. Snijbonen. Broccoli. En daaronder zit nog meer. Wat heb ik daar eigenlijk in zitten? Oh, kijk eens. Ook al allemaal... Wat is dit? Oh, dat is handig als je het niet opschrijft. Oh, dat zijn de kanterellen. Ja. Hier heb ik het allemaal niet goed gedaan. Hierin zit wat wel goed heeft gedaan. Met bloemetjes. En dit wilde ik nog gaan zaaien. Ik heb trouwens, wil ik wel even met jullie delen. Wat ik wel merk, is als ik het heel erg druk heb, dan krijg ik altijd een hele hoop opbouw van spierspanning. En als ik ben best wel iemand die heel erg op mezelf kan zijn. Kan super sociaal zijn. Maar daarentegen heb ik wel echt die ruimte nodig voor mezelf. Om even op te laden, zeg maar. En ik merk dat als ik dat dus niet heb, wat natuurlijk de laatste weken eigenlijk wel zo geweest is, dan gaat zich ongemerkt er toch wat spierspanning opbouwen. En als het dan te erg wordt, dan kan dat een hele heftige migraineaanval worden. De laatste keer dat ik dat heb gehad is alweer eventjes geleden. Maar ja, dan hang ik uiteindelijk overgevend over de wc heen, wat niet zo fijn is. Dus dat is wel iets wat ik heel erg in de gaten moet houden bij mezelf. En wat ik eigenlijk ook heel lang niet eens bewust van ben geweest. Heel lang heb ik dat niet kunnen ontdekken, wat er nou precies de oorzaak van was. Ik ben nu tot de ontdekking gekomen dat het niet specifiek één oorzaak heeft, maar dat het gewoon een samenkomst is van allerlei dingetjes bij elkaar. En dat ik echt balans voor mezelf moet hebben en de ruimte moet creëren om mijn rust te pakken. En rust betekent niet direct stilzitten. Soms wel. Maar rust betekent ontspanning voor mij. En dat kan ook zijn iets leuks doen. Soms is dat gewoon lekker in de tuin bezig. Soms is het gewoon een manier van zijn. Zoals nu, ik voel me rustig. En dan geniet ik ook van de dingen om me heen. En als ik onrust ervaar, dan wordt alles een moeten, zeg maar. Dus dan is het niet meer ontspannen. Komt het niet meer. En ik kan precies hetzelfde doen. Alleen vanuit een andere gemoedstoestand. En dit zijn dan even de momenten die juist zo fijn zijn. Ja, het leek me ook fijn om dat even met jullie te delen. Dus even een stukje over mezelf met jullie te delen van hoe het dan met mij gaat en hoe ik daar
met dingen omga. Toen ik in Nederland woonde, had ik heel vaak niet in de gaten. Ik wist wel dat ik in een soort stressmodus zat. En ik was ook constant bezig om daar uit te komen. En ik denk dat dat misschien ook zelfs een onderdeel van het probleem is geworden. Het willen ontsnappen aan de stress. Maar dat zorgt er dus wel voor dat je dus constant in de stress zit. Ja, ik denk wat ik ermee bedoel te zeggen is, dan ligt de focus ook op de stress. Dan ben ik de hele tijd bezig met het willen ontspannen. Wat juist aandacht geeft aan het stress zijn. En dan ontspan ik dus niet. In plaats van... in plaats van wat? Wat doe ik dan nu anders? In plaats van even in het moment zijn. Ik denk dat dat het is. Daar helpt mij... Deze omgeving helpt me daar wel ontzettend bij. Ik hoop voor iedereen dat je een plekje hebt op deze aardbol. Dat je even helemaal in het nu kan zijn. Ik zit zo om me heen te kijken en dan zie ik de vlindertjes in de tuin. Nog meer eitjes aan het leggen. Nog meer rupsen. Oh nee, we waren aan het ontspannen. Zen. Nee hoor, zelfs de rupsjes van de planten afplukken vind ik ook wel leuk. Maar niet altijd. Ja. Nou ja, dat was eventjes een zen momentje met mij. Een momentje van bewustzijn. En dan gaan we nu weer verder. Nu Sherry. En jullie gaan verder met de video kijken. Ik ga nog even blijven liggen. Doei. We zijn het gebied eigenlijk rondom ons huis aan het verkennen. Ik weet niet, ook een bloem of zo. Zaden. Oh ja, ik heb toen... ja. En hier staat Vinca onder ons allemaal. Zie je dat? Hoe? Vinca. Dus, Maagdenpalm. Ja. Oh ja, nou wat ik dus zei. We zijn het gebied rondom ons eigen huis aan het verkennen. Eigenlijk tegenover ons zijn we het bos ingegaan. En daar zijn hele oude nederzettingen te vinden. Het zijn eigenlijk gewoon ruïnes wat er dan nog overblijft. En daar hebben ze dan wel paaltjes bij gezet van wat er vroeger is geweest. Dus dat is dan wel, vind ik toch wel weer heel leuk. Ze houden dat wel in stand. In de zin van, ze zetten er een bordje bij. Zodat je in ieder geval kan weten wat er ooit is geweest. Oh. Ja, en er zijn dus nog wel wat spulletjes te vinden. Richard vindt net een oude zinken emmer. Die daar dus ligt. Je ziet hier ook nog mooie bomen, loofbomen eromheen. Dus dit is gewoon iemands tuin geweest vroeger. En het is wel grappig, want we lopen dus nu over een pad wat bijna geen pad meer is. Dat is allemaal overwoekerd. En ik vermoed dat dat de weg ooit is geweest tussen de dorpjes. Ja, het is toch wel leuk om dingetjes te verkennen. Een keteltje. Zie? Ja. En hier heeft Ik wil er ook wel in lopen, maar hier kunnen ook wel slangen zitten. Hè? Ja, vooral hier. Oh ja. Dit zijn stenen. Je hebt waarschijnlijk de oven gestaan. Ik denk dat dit het huisje was. Het is echt super klein, hè? Hier heb je een muurtje. Hier entreetje. En dan jij loopt eigenlijk op de muur. En dat is de fundering wat er dan nog ligt. Dus je loopt op de fundering. Ja. Het hout is natuurlijk allemaal al lang weggerot.
Je ziet nog heel veel roosjes hier groeien. Die hedera jullie, pak die boom. Oh ja, Kijk hoe dik die is, die hedera. ik zie het ja. Grappig. Grappig gezicht, hè? Ja. Zullen we verder lopen? Hoe vind je mijn nieuwe hoed? Heel charmant. Oeh, er ligt bijna een mooie weertje. Super charmant en heel effectief. Ik vind hem echt geweldig staan zo. Daar komen we toch uit? Hm? Daar komen we toch uit? Ja. Hij zegt, daar gaan de kanterellen. We hebben hier geweest met Robin. Dat zou ik niet doen. Nou, we zijn eventjes aan het kijken welke route we het beste kunnen teruglopen. Het is best wel lastig om te bepalen van waar ben je nou precies. We zijn in ieder geval op een pad uitgekomen en we weten dat die naar Flintshult gaat. Maar daar vandaan is nog best wel een aardige wandeling naar huis. Wat op zich helemaal niet zo erg is. Alleen Richard die wil heel graag naar een heel klein meertje toe. Nou, waar was dat Dus nou? je wil eigenlijk een andere route, maar qua normaal pad is er geen route. Nou, we hebben even wat frambozen geplukt, zodat we in ieder geval een beetje suikers binnenkrijgen. Want het is nog wel een stukje wandelen naar huis. En we hebben besloten om toch maar het pad te nemen. Dus we gaan nu wandelen naar Flintshult, dan via Karstorp weer terug naar Kruidorp. En dan hebben we er wel een aardige wandeling op zitten. Maar het is wel echt super leuk. We komen op plekken waar we echt nog nooit zijn geweest. Mijn rugzak zit weer vol met kanterellen. En we hebben niet eens echt gezocht. Alleen langs de weg. Alleen gewoon wat we tegenkwamen. Dus, oh ja, en we hebben ook nog... wat was het? Gele stekelswam? Ja. Een soort schapenvoetje. Ook heel goed eetbaar. Mooie stevige paddenstoel. Dus, en volgens mij heb ik nog Kijk, het zit ook een leuke stukje. kleine... Nee, het is niet een Kaljohan, niet een eekhoorntjesbrood, maar een andere boleet. Nou, we zijn nu op de grote weg weer terug. En op de weg kom je een oude houtzagerij tegen. En aangezien we er normaal gesproken gewoon voorbij scheuren, leek het ons wel leuk om eventjes een kijkje te nemen binnen. En het is echt... Alles staat er gewoon nog. En het is eigenlijk gewoon verlaten. Het wordt niet meer gebruikt. Toen ze met de weg bezig waren met elektriciteit aanleggen. En de glasvezel. Toen hebben ze hier wel allerlei grote voertuigen en zo geparkeerd. Maar het is wel heel erg mooi om te zien dit. Oh, dat zou best kunnen. Het is ook zo apart, hè? Ja, die knop omdraaien. Hier deze hout opleggen dan. Hier zit de knop van het strand. Maar doen we niet. Ja, ik doe het. Je hebt er een handje van om Ja, ik wou het wel testen natuurlijk. dat alles in één keer aangaat. Batterijen. Toen met die tractor wat je toen had gedaan in het bos. Start gewoon nog. Kwam die oude tractor tegen in het bos. Start hij hem gewoon. Hij had niet gedacht dat het ging. Ja, maar hij was helemaal overwoekerd. Hij startte gewoon nog. Het lijkt wel een museum zo, hè? Ja. Maar je kan zien dat hier nog wel eens mensen komen. Alleen de zagerij is niet meer als zodanig in gebruik. Dat hokje is open. Er staan allemaal gereedschappen en zo nog.
Oké. Er staan zelfs kettingzagen die half in elkaar zitten. Oh, we zijn terug. Echt, mijn voeten. Ik zit even met mijn voeten in bad. Ik denk dat ik hier wel een beetje last van ga krijgen. We hebben best wel een end gelopen. Richard, ik dacht iets van 15 kilometer. Dus in verhouding is niet zoveel. Maar als je nog dwars door het bos aan het lopen bent, is het nog best een stukje. En wij kunnen niks laten staan. Dus we zijn bij allerlei paddenstoelen weer aan het stoppen. Bij bessen aan het stoppen. En nou ja, in ieder geval nou even uitpuffen. En dan moeten we eigenlijk ook nog alle kanterellen schoonmaken. Ook nog wel aardig het is. Zo, even bijkomen. Nou, om niet te eentonig te zijn in mijn video's, ben ik dus niet alles aan het filmen over al het inmaken wat ik aan het moment aan het doen ben. Mijn dagen zien de laatste tijd er zo uit dat ik eigenlijk de hele dag in de keuken sta. Of ik ben in de moestuin bezig om die weer verder bij te houden, dingen te oogsten. Ja, ik merk dat ik wel een beetje moe ben. Ik vind het wel super leuk om te doen en het geeft ontzettend veel voldoening om dat allemaal te zien dat de kast zich een beetje aan het vullen is. Ja, zoals ik al zei heb ik niet zoveel gefilmd van dat de kinderen hier waren. Maar hier dus nog even kort een paar beelden van toen mijn oudste 2 kinderen er waren. En dan ga ik gelijk gedag zeggen. Dat was het dan weer voor deze keer. En heel graag tot de volgende keer weer. Doei! Mwah. Julia.